Luan! Yes. But the chappie Yeah, okay. Kijk haar, maar de chappie voor kijk. Hier is mijn bier. Hij is kwart. Hij is kwart. Hij is half. Hij is half. En jullie hebben nog hij is nog een halve bottle sambuca in. Nee? En nog 4 bieren. 4 bieren. Zo zal kijken wat kan je nog met jullie biertje. Hij gaat goed uit. Oh my god, go fuck off. Kom bij mij, Chief. Go by night! Go, go! Go by night! Go by night! Oké. Waarom niet dan? Waarom ben ik Kom bij mij, jij staat genoeg tot. Ja, dat zo. Zie je kijk voor mij, kijk voor mij, staan raken. Hou je zo staan. Kijk naar de oor. Het is moeilijk dus. How do you laugh now? Hij kan staan, watch. Fuck na jou, eh. Hij kan net dat fucking I know what. Kijk, man. Kijk, kom. Wat is dit binnen? Net nou, ik is ook een beetje, niet met die mij zo zitten. Hij weet dat wel, ik was wel heel, wat met die, ik weet niet maar ik heb hier een maand wat gaan drukken. Wat niet is leuk. Jij kent hem nog, jij moet nog te keer doen. Jij moet nog drukken, je kent hem te veel. Ja, goed, ik kan nog steeds maar aan mijn baan. Why not? Mijn vader is bij mijn kindje gebruikt. Hey! Kijk op wat in mijn... Kijk! Ja! Hey, stop! Kijk, vader is mijn... Kijk! Muziek! Kijk! Kijk! Klaar! Wacht, ik denk moet je ijs gaan afnemen. Kijk, laat ik afnemen, wat gaat niet aan? Ga je best een beetje koel gaan, ik zal niet worden. Zo is het. Ga je best een beetje koel gaan, ik voel dat het was zo. Ik had het, maar ik had wel het lekker branden. Voelt het lekker goed? Voelt het lekker? Ja, goed van zo'n rokje daar. Wacht, laat die kerel, maar is sterk in de wijk. Wacht, dat is het spannend. Geen wij trekt niet, dat is een steek. Maar verstaan je van drinken is zo belangrijk. Ja, denk ook. Drink ook, man. Koken is ook lekker. Ja, ik heb een keer doof. Ah, nee, ik heb security. Krijg je op glas achter? Gooi je een beetje koud door, je met mij zit. Even de koud dat je een beetje... half Maar koken is wel lekker. Jezus. Hoe kom wil ik dronken? Maar je treft wat dit te lekker. Ja. Ja, stom, kijk uit. Leuk voor jou. Je zit op music area. Dat ik mag, dat kan me dat Ja, ja, ik zie muziek zo. Spookjes muziek. Zet on the volume. Dat is rooi. Hij moet rooi van hem te roken. Ja, Pieter gaat het. Ik zou het niet zeggen. En er gaat het. Kom man! Ja, Dit is gevaarlijk. Ja, Profom, nee, hoe ver dat kan gaan, hoe ver dat kan doen. Profom, lekker erop. Ja, ik heb nog zo'n 5 of 7 wel goed.
Hij houdt een fucking kar. Hij wil lekker daar op elkaar fucking worden, maar niet Je vliegt van het. Bijna is Abba. Heb je de depressieve poes? Mooi van je. Pas op, jongen. Heb je de contract? Nee, moet niet. Dan nog wel hoor. Ja, dan moet hij niet meer gewoon in alles doen. Maar die poes kan nog hebben nog zijn. Wat is die hebben nog? Wat kan hebben? Ach, ik ga er buiten. Dat gaan lekker buiten. Oké, is Werner. Hij is Werner. Oké, Werner. Hoe lang terug? Ja. Wat nou van de... Is Masha? Wacht, wat heb je toets? Hallo, hallo. Eerste bier voor je aan. Mooi. Hij doet met een crosshair, kan je hem skieten? Ja, ik heb een crosshair. Je kan hem aanafzetten. Headshot. Kijk zijn camera te crosshair. Kijk hier. Wat is hij dat? Ja, ik ben kooktas zo, hè. Hij is lekker kooktas. Zie je dat? Gewoon een whiskyglas op, hè. Onze akkies was 200 rand. Hier is ook lekker vlees. Ja, En hier is echt draaikamer. Kom maar, man. Finance is dronk, hij fucking drinkt mijn klein bot. Hij mag je niet weg. Daar, hoe voel je? Je nog recht. Ja, hoe voel jij? Je nog recht. Daar niet water in, daar plek je die puur van water in, dan ben je. camera te gaan, Dan kan je niet kosten. Headshot. Goed. Headshot. Daar is kap. Ja, en dat was fucking blij met de klappen. Ja, maar het zien we ze. Oh, met bosbrand. Het zien we ze eraf. Akkies,